Oh, voorzichtig met je. Goed zo. Ja, dat is beter. Dat is beter. Ah ja, ja. Nee, daar kan je niet bij mee zien. Daar ben je veel te klein voor. Daar ben je maar te klein voor. En daar mag je niet aankomen. Anouk. Anouk. Kun je ook zeggen oma. Goed zo. Kun je zeggen opa. Opa. Goed zo. Hoppa. Oh, maar Anouk. Even stappen? Even stappen? Ja? Oké. Ga je even stappen? Oh, maar Anouk. Oh, Anouk is weg. Daar. Ik heb de nood van. Oh, ga nu eens even stappen? Oké. Voorzichtig, hè? Oh, waar zijn Noah en Anouk? Oh, helemaal weg. Helemaal weg. Oh, ik zie jou wel. Heb jij mooie kleedjes aan? Van wie heb je die gekregen, Noah? Van wie heb je die kleedjes gekregen? Oma. Van oma. Mooi, hè? Tante Hilda. En tante Hilde, ja. En opa. Oh, Anouk wil er graag uit, hoor. Oh, dan zeg je Anouk. Even wachten, hoor.